irritant, maar echt heel even. Ben ik Sim? Ik ben Al. Ik word niet gaan, ik blijf niet lang, ben zo weg. Oké. Nog hier en dan. Het ging van braaf naar beter naar brokken. Ik wie gek, gas koekoek me schokken.
nu beginnen aan deze 4 uur lang. Weet je welke kant op gaan nog? Als ik daarin blijf ik ga er nog eruit vallen hoor. Deze best wel vliegen die daar zijn. Het heeft zo veel van kort aan het werken. Het wordt een meisje.
Vrijdagavond 6:30. Rand kapot, de piep is leeg. De ganse weg weer doorgejakkerd. Geen puff, dat is wat ik zeg. Vul de boxtest dan weer trillen. Huh? Op liefde G, hij staat al koud. Nou vul u dan, maar echt heel even. Ben ik zin? Ik ben oud. Ik word niet gaan. Die moet denk ik staan voor zijn werk, ik kan er niks aan doen. Nee, mensen, vrijdag. Ja, hij staat een beetje op zicht, hè, dat snap ik. Ja, hij is wel zijn werk. Samen. Dus. Zullen we samen onder 1 minuutje kunnen spelen? Ja, wat brengt erop? Ik weet niet. Ik ga de foto voor. We zoeken de harte 11. Die heb ik niet. 11. Harte 11. De meug met het 10. Samen. Zullen we er samen niet uit kunnen komen dan? Zo wordt het wel, hè? Kijk eens. 9 en 2 is er Samen ook lukt 11. het, hè? Vast lopen we samen.
Wat ging vandaag? Nog ben ik nog op. Ik wil weg, dat is goed me shotten. Het ging van lief, maar lachen, maar lallen. Dus met z'n tweeën, meer helft met z'n allen. Dat zei mevrouw dus. Wat een glorie, dat geluk. Mooie dag, viel het niet tegen. Ik kom zo naar beneden toe. Yes! Is er nog iemand die op het petje woont? Wacht wel met de aak, joh. Heb nog wat goed gesteld. Ik ga je even een optocht opvullen, zeg ik dit voor terug. Niks van gluren, man. Niks van gluren. Niks van geloof, hè? Nee, waar ga je dan? Van de vaste ochtend. Ja, toch? Ja. Ik zie hem nog zo de baas. Oh jee.
gaan, ik blijf niet lang, ben zo weg. Oké, nog hier en dan. Het ging vandaag naar buiten, naar boven. Ik ben gek, gaskoek me schokken. Het ging van lief, naar lachen, naar lallen. Dus met z'n vieren, meer uit met z'n allen. Vijf keer 11 en al het muk. Ik moest erin, dat zei mijn vrouw dus. Wat een glorie, vet geluk. Eerste dag viel het niet tegen. Was de kiers en nog weer hier. Het is mij nog de kop gestegen. Met de bal, ik blijf hier. Ik word niet gaan, ik blijf niet lang. Ben zo weg. Oké. Nog hier en dan. Het ging van mij naar buiten, naar wakken. Ik ben gek, ben zo schokken. Het ging van mij naar wakken, naar lallen. Dus met z'n tweeën, meer uit met z'n allen.
Jongen, kom er nou. Had ik niet even 10 minuten ermee kunnen wachten, had ik het ook kunnen doen. Oh, Declan! Geen slokje dan. Hij mag Salade de chance, pâté, gratin, château de compas, niks überraschend, dann komm ich mehr ran. Krieg mich nicht ran, ich ieder van die is blijven staan. Ik wil een dessert, voordat ik ga.
dan kom je naar Middag meneer, pakketje voor de buren. Dan moet de deur verder zien. De postkamer. Dit is de BPD Bezorgdienst, de bezorger van geluk. Post, de post, met zo'n de post. Daar is ook een pakje bij. Ik blijf niet lang, ben zo weg. Had ik denk aan die Easy Toys, BPD, die komt er. Goedemiddag meneer, pakketje voor de buren. Dan moet de deur verder zien. De post, wat brengt vandaag de post? De post, wat brengt vandaag de post? Het is nog niet te laat. De postkamer. BPD Bezorgdienst, de bezorger van geluk. Piet de post, met zo'n bos verdient de post. Er is ook een pakje bij. Ik blijf niet lang, ben zo weg. BPD, die komt er.
Thank you.